wel wat niet blij, hoor. Ik ben een zinger geweest. Ja, er is geen bier meer. Wat was het idee dan, Stefan? Wat is nou het idee? Oké, okay, bitte nog een beetje geluid werd maken. Zoals de moeszakken carnaval, zoals de barbieren moeszakken carnaval vieren of zoiets, dan kunnen vikingen wel verlieren. Dat zal ongeveer zijn. Zo barbaars als de moeslanders carnaval vieren, dan kunnen de vikingen nog vol verlieren. Maar jij hebt toch een eigen club opgericht? Ja, je ziet maar weer wie het hier allemaal op moet knappen. Ja, nee, dit is een organisatorisch foutje dit. Ja, nee, ik... had liever gehad dat je andere vrienden er ook waren, vrienden. Natuurlijk. Ja, ik ben overal. Ik ben een beetje clubgeil. Ja, dat alleen mooi wordt, hè? Ja, ik heb al bij Kloor Kwatsenjo gezeten. Nou, bij mijn eigen en bij mijn vrienden van ook nog ook. Nou, ze bouwen een schone wagen. Een hele schone wagen. Hoor ik maar ook. Je hebt er zelf ook mee. Ja, ja, ik heb een menig uurtje ook ingestoken. Alleen de laatste twee weken is het... Ben je voor de wijken begonnen? God, zei je Remy Ver. Maar ik heb nog wel een ook nog ook hard, dan ment iedereen van die. Nou, blij dat ik dat heur tegen. Ja, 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 zo ben ik, zo ben ik. Ik moet ook af en toe van de eigen denken, hè. Ik denk, het is jouw lastige oor geweest waar je op de hoek, maar. Ik blijf, hè, maar ik vond het sneu van Jan Vos dat je had alleen mee in de dorp. Heb ik, denk ik, doe ik eens even Jan's plezier ook mee. Maar ja, nou, ik zoveel concurrentie dat ik beter je ook kan uitstellen. Ja, dan ook een vrede laagje, dan ook door, dan kom ik lichtelijk in de top 3, dus. Nee, ik ben toch wel een keer bij Ruus 3 geweest. Dus we zien jou dit jaar terug op het podium dan? Drie keer? Nou, ook nog ook. Ook nog ook kun je niet meer op het podium. Ja, dat mag. Ik heb ook een pak van ook nog ook. Ik heb Kondebustold, Remy. En ik vraag zeker een groene kwaas als club 66. Een rode mesje kunnen krijgen, normaal is op te vegen. Onthoud ik. Onthoud ik. Stefan, normaal doen wij altijd vragen. Alle clubs de vragen stellen, maar nou ben ik alleen. Dan moet je geen antwoorden geven. Oh, dat is helemaal niet moeilijk. Wie wordt volgens jou volgend jaar de Nijprins? Wie wordt volgend jaar? Ik heb voor een keer gezegd Bas Hopman, dus dan zeg ik er nou weer. Bas Hopman. Hou je dat? Ja, ik hou het op Bas Hopman. Welk clubje vind je op jullie clubje nou? Het gezelligste clubje van Moesland. Mijn vrienden zijn het lukt, maar ik vind gedurig wispelturig. Klotsje hoor, mooi clubje. Klotsje hoor, daar vind je dan? Nee, ze stoppen nou. Dat is een mooi clubje. Ja, ja, ze hebben ondersteld verkocht, nou wordt het een mooi clubje. Nou hebben we een mooi vraagje, nou kunnen we ook lekker relaxed antwoorden. Ja. Er zijn geen vrouwen bij. Ja, Willemien, maar geen vrouwen voor jullie club. Wie vind je het lekkerste meidje van het Moesland? Toen zit Anja Bekkers. Dus, dat vind je dat ook? Ja, ik vind Willemien, maar ja, dat is zo afgezakt. Dus ik houd ook op Anja Bekkers. Daar houden we erop. Wil je nog iemand niet of wel de groeten doen? Mijn vrienden van ook nog ook absoluut niet de groeten doen, dat ik nou hier alleen het woord moet doen. Ja, trouwens, ik ben ook lid ook. Toch mijn vrienden van ook nog ook. Ja. En nog iets aan toe te voegen? Helemaal niks. Dan zien we jou graag terug met de Moeslandse optocht. Nou, echt wel. Dat is goed. Ja. Dan vatten we nog een. Ja, vatten we nog een? Ja, dan vatten we nog een. Kom, wel nog een. Was het dan? Ben ik doorheen. Ja, klaar. Mal. Had je hem op? Nee, ik heb feest gehad, dus ik moet Ja, dat is goed.